Breda Nu. Je weet het meteen. Goedenavond, mijn naam is Laurent. Dit is het weekoverzicht van week 5. Score een boek. Dat is een samenwerking tussen NAC en de bibliotheken van Breda om kinderen van groep 5 en 6 aan het lezen te krijgen. Volgende week begint het leesproject Score een boek. Een project dat voetballen en lezen combineert met als doel leerlingen uit de groepen 5 en 6 te stimuleren om met plezier te blijven lezen. Een interessant project. Wij gaan dus even kijken wat het precies inhoudt. Hallo heren. Hallo. Kunnen jullie mij vertellen wat het doel is van Score een boek? Kijk, het belangrijkste doel is dat kinderen enthousiast worden voor lezen. En er zijn met name jongens die toch van nature minder lezen. En wij denken dat ze door dit project extra gestimuleerd worden. Voetballers zijn toch een voorbeeld voor hen. En het is ook gebleken van eerdere projecten in het land dat het een enorm succes zal worden. Ja, want jullie zijn eigenlijk twee bibliotheken die samen gaan. En dit maakt ook wat specialer, neem ik aan. Ja, NAC bindt ons. Ja. Voetballen jullie zelf ook? Ja, maar niet zo heel erg goed. Mijn zonen wel, die spelen veel beter. Maar ik heb heel lang met mijn zonen, toen ze klein waren, elk weekend op het voetbalveld gestaan en ook een beetje meegespeeld. Dus ik ken het spel goed. Dus jullie zijn ook echt wel voetbalfanaten? Wel fanaten in de zin van passief, maar ja, dat is bijna niet passief als ik op de tribune zit. Nee, maar niet actief als voetballer, nooit gevoetbald ook. Hoe gaan de komende 9 weken eruit zien? Er is iets met een basisopstelling. Wat moet ik me nu weer voorstellen? Maandag 4 en 5 en eventueel 6 februari wordt de aftrap gegeven in de klasse door de leesconsulent. En die gaat wat vertellen over het project. Die laat het filmpje zien van Gianluca. En ja, hoopt dan dat de kinderen zo enthousiast zijn dat ze heel veel boeken gaan lezen. Daarnaast hebben alle kinderen een collectie boeken in de klas gekregen. En uiteraard moet dan ook de leerkracht heel enthousiast zijn. Uit wat voor boeken bestaat de collectie boeken die de scholen lenen? Ja, heel veel nieuwe boeken ook. Hè. We hebben gekozen echt wel voor een nieuwe collectie. Ook gericht natuurlijk ook op de meiden, want die moeten we niet vergeten in dit geval. En gelukkig zijn meiden tegenwoordig ook steeds meer enthousiast over voetbal. Nu vooral natuurlijk het vrouwenelftal echt ook hele goede resultaten haalt. Waarom zet jij je in voor Score een boek? Nou, ik vond het allereerst een heel leuk initiatief. En, ik was benaderd door Greetje en die vertelde mij, ik was eigenlijk gelijk enthousiast. En mijn nichtjes en mijn neefjes houden veel van lezen. En het leek me een mooi initiatief, dus daarom doe ik mee. Las jij vroeger als kind ook veel? Ja, ik heb best veel gelezen vroeger. Mijn lievelingsboek was vroeger Kippenvel. Die hele serie eigenlijk heb ik van gelezen. En naarmate je ouder wordt en wat meer aan het voetbal raakt, heb ik wat minder gelezen. Maar de laatste jaren heb ik Zlatan uitgelezen en die van de meiden het boek. Toch echt wel twee voetbalboeken, omdat het bij mijn werk hoort. En ik moet zeggen, dat zijn wel twee boeken waarvan ik denk van, die zijn wel echt blijven hangen. Dus dat vond ik twee hele leuke boeken. Oké, en waarom denk je dat voor kinderen lezen zo belangrijk is op jonge leeftijd? Nou, ik denk vooral voor de ontwikkeling. Taal en de woordjes leren en vooral het schrijven en dat soort dingen. En ja, ik denk met lezen dat het een goede basis is voor later, denk ik. En als je ziet, die kleine bij mij thuis, die lees ik iedere avond voor van alle verschillende boekjes. En die vindt dat helemaal geweldig. En ja, als je ziet, bijvoorbeeld als je een bepaald boekje doet en 2-3 weken later kan ze hele delen of zinnen al mee praten. Ja, dan zie je, dan zie ik live eigenlijk thuis hoe zich dat ontwikkelt. Dus dat is alleen maar mooi, denk ik. Nice. Op sportief gebied gaat het goed met VV Baronie. Alleen op financieel vlak gaat het niet goed. Wij spraken met twee leden over deze moeilijke periode. Er gaan allerlei geruchten over Baronie. Heeft ook een artikel in de Stem gestaan. Kunt u daar wat meer over vertellen? Want er is gisteren een hele belangrijke ledenvergadering geweest. Ja, dat klopt. We zijn sinds februari vorig jaar zijn wij lid van het interim bestuur van Baronie. En we hadden onder andere als taak om de zaak wat te saneren. Financieel gebied, organisatorisch gebied. In dat kader zijn wij eind vorig jaar begonnen met het schrijven van een reddingsplan voor Baronie. Ook gedaan in overleg met de gemeente Breda. En dat reddingsplan hebben wij gisteravond gepresenteerd aan de algemene ledenvergadering van Baronie.
Mag ik vragen wat er precies aan de hand is geweest dan bij Baronie? Ja, er is een heleboel aan de hand geweest. Het belangrijkste is eigenlijk dat er een liquiditeitstekort ontstaat. En liquiditeit is heel simpel gezegd, de portemonnee is leeg. Maar hoe kan dat eigenlijk? Want ja, ik heb begrepen dat er al 5 jaar lang eigenlijk wat speelt. Klopt dat? We zeggen zelf dat ongeveer sinds 2012 de zaak niet helemaal lekker meer gelopen is. Heel vaak zijn de besturen onvolledig geweest. En als ik u vertel dat de laatste 2 jaar er met 2 man bestuurd is, ja, dan kan elk normaal denkend mens als op zijn klomp aanvoelen dat dat niet te besturen valt. Een club van 500 leden kun je niet met 2 bestuursleden besturen. Daar is het dus misgegaan. Dan blijven er taken liggen. Dan ontstaan er eilandjes waarop de mensen met de grootste mond de baas worden. Die gaan dat allemaal afhandelen op hun eigen manier. De communicatie gaat fout, enzovoorts, enzovoorts, enzovoorts. En dan krijg je dus na een paar jaar krijg je nogal problemen, mag ik wel zeggen. En kunt u mij in het kort vertellen wat er precies is afgesproken gisteren? Ja, dan haak ik even in op wat Tonnel heeft gezegd. Wij gaan met name het vrijwilligersbeleid onder de loep nemen. Baronie heeft een behoorlijk aantal vrijwilligers. En die vrijwilligers willen allemaal een vrijwilligersvergoeding hebben. De bekende fiscaal vrijgestelde vergoeding. Daar willen we het mes in zetten. We gaan kijken naar de spelersgroep. Op dit moment krijgen de spelers ook de bekende vrijwilligersvergoeding. Dat hebben we overigens eind vorig jaar hebben we het al flink teruggebracht. Met medewerking van de spelers. Vind ik schitterend dat ze dat gedaan hebben. Wat de inkomstenkant betreft gaan we enorm hard werken aan een verhoging van de sponsorinkomsten. Plus een bijdrage vragen aan alle leden van de vereniging. En ik kreeg toevallig vandaag, zag ik via Facebook, een van de eerste stortingen is geweest. Dat een van de leden een storting had gedaan op de rekening van Baronie. Nou, we hopen dat dat voor alle leden gaat gelden. Thijs van der Molen heeft een lied geschreven over Alzheimer. Wij spraken hem over het ontstaan van het lied Dag Meneer. Ik kwam een oude schoonmaatje mij tegen Charlie, helemaal in tranen. En ik denk, wat is hier aan? Die zegt, Charlie, wat is er met jou, jongen? Hij zei, ja, ze blijft alsmaar dag meneer tegen me zeggen. En ze was Nelke, zijn vrouw. En het liet me niet meer los. Ik denk, ik ga er een liedje over schrijven. Dat was in 1 nacht, dat vloog er zo uit. Want ik ben natuurlijk niet Nederlands beste tekstdichter en schrijver. Maar als het erop aankomt, dan kan ik dat toch wel. Nou, en het heeft tegenwoordig enorme aandacht, Alzheimer. En ik denk dat de wetenschap ook erg grote vorderingen maakt. We zullen er wel nooit van afkomen. Maar het gaat natuurlijk miljoenen mensen aan. En toen hebben Frans Hoornik en Frans van Nispen, dat is meneer Mikim, Frans van Nispen en zijn vriend Joyce, die doet dan de plugging. En die hebben daar een prachtige clip van gemaakt. Staat inmiddels op alle downloadkanalen en YouTube. Dus daar ben ik erg blij mee. Maar het is natuurlijk een prachtig verhaal door de jaren heen. Want ik heb natuurlijk een hele hoop gekke dingen gedaan. En dit is misschien wel het gekste. En voor mij het meest aangrijpende. En er is natuurlijk ook een prachtige cd uitgebracht. En helemaal door de meester zelf geschreven. En gecomponeerd. En Ferry Smans heeft het opgenomen op gitaar. All instruments. Hij heeft ook de brushes gedaan. En bij Ferry hebben we dat opgenomen. En ik heb het ondergebracht bij Mikim platenlabel. En nu maar kijken wat er van komt. Al jaren weet je niet meer wie ik ben, terwijl ik mooie dingen van je ken. Je blijft het alsmaar zeggen, iedere keer en steeds maar weer. Hoe is het nou? En dag meneer. Je kijkt steeds naar een foto aan de muur. Een foto van ons aan de Côte d'Azur. Je staart ernaar, maar ziet het niet, en dat geeft juist de pijn. Een pijn die niet verzachten zal, er is geen medicijn. Ook zijn er die momenten
dan streel ik door je haar. Dan ben je weer mijn meisje, mijn God, dat hoop ik maar. Al jaren weet je niet meer wie ik ben, terwijl ik mooie dingen van je ken. Je blijft het alsmaar zeggen, iedere keer en steeds maar weer. Hoe is het nou, en dag meneer? Ik voel me leeg en ben ontzettend bang. Je koffer staat al dagen in de gang. Ooit stond die mooie koffer ook aan de Côte d'Azur. Maar dat is nu wel anders, dit is geen avontuur. Je gaat voorgoed het huis uit en komt ook niet meer hier. Maar toch blijf je mijn meisje, maar alleen nog op papier. Al jaren weet je niet meer wie ik ben, terwijl ik mooie dingen van je ken. Je blijft het alsmaar zeggen, iedere keer en steeds maar weer. Hoe is het nou, en dag meneer? Het lijkt je om het even, maar het is geen déjà vu. Dat zou wel mooi geweest zijn, maar de waarheid is van nu. Al jaren weet je niet meer wie ik ben, terwijl ik mooie dingen van je ken. Je blijft het alsmaar zeggen, iedere keer en steeds maar weer. Hoe is het nou, en dag meneer? Dit was het weekoverzicht. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Fijn weekend. Breda Nu. Je weet het meteen.